En we zwaaien met z'n allen naar de tjeerd. En we zwaaien met z'n allen naar de tjeerd. En we zwaaien, en we zwaaien, en we zwaaien, en we zwaaien. En we zwaaien met z'n allen naar de tjeerd. Vrienden, we zijn van hem af. Van Tjeerd de Groot. Ja, hij is uit de kamer, hij is weg. Ja, zo. Ja, hij mocht weer even terugkomen, want er was een mevrouw die moest bevallen. En ja, en nou moet hij weer verdwijnen. Dus nou hopen we maar dat we van hem af zijn. Ja, en dat doen we op deze manier met het zwaaien, een beetje vrolijk. En ik heb ook nog een paar regeltjes opgeschreven voor de Tjeerd. Tjeerd, let goed op. Maar jullie ook. Volgens, let op. Het is een versje dat deze altijd vroeger bij de honkbalweek. En dan ging er iemand staan. En die deed dan één regel. En dan moest iedereen dat naroepen. Nou, daar gaan we dan. Let op. Tjeerd heeft altijd wat te zeuren. Tjeerd heeft altijd wat te zeuren. Kijk, dan moeten jullie hem dus nadoen. Hè? Dus Tjeerd heeft altijd wat te zeuren. En dan doen jullie hem. Oké? Okay? Goed. Dan gaan we nog één keer dan. We hebben hem onder controle. Ik de zin en jullie roepen hem hard na. Gaan we. Nou, Tjeerd heeft altijd wat te zeuren. Tjeerd heeft altijd wat te zeuren. Is een plaag voor iedere boer. Is een plaag voor iedere boer. Maar we hebben nu geen last meer. Maar we hebben nu geen last meer. Van die slappe ouwe hoer. Van die slappe ouwe hoer. En van je hela, hela, hela. Hola, la, ja. En zo nemen wij vrolijk afscheid van de Tjeerd. Maar één ding wel beloven, Tjeerd. Hé, want nou ben je dus klaar met al het jennen en al het zeuren en al het vervelen. Hé, één ding ga je ons beloven. Niet meer terugkomen.